We gaan naar twee ploegen die het met bescheiden middelen moeten doen dit seizoen. En daarmee tot nu toe in deze prille competitie helemaal geen slecht figuur slaan. Excelsior versloeg afgelopen zondag nog grote broer Feyenoord. En is hartstikke blij met 3 punten na 2 wedstrijden. Excelsior ontvangt vanavond de mede-koploper NEC. Dat samen met PSV na 2 speelronden nog zonder puntenverlies is. Guillaume Fernandez is de man om op te letten bij Excelsior. Vooral in blessuretijd. In de dying seconds schoot hij zijn ploeg via Sparta naar de Eredivisie. En zondag maakte hij de winnende tegen Feyenoord in de 93ste minuut. Bij NEC lijkt spits Björn Flemings echt los. In het hele vorige seizoen maakte hij 6 goals. En nu staat de teller al op 3. Misschien komt dat wel door de nieuwe assistentcoach van NEC. Want dat is Patrick Kluivert. Scheidsrechter vanavond is in Rotterdam Pieter Vink, die deze week is geslaagd voor zijn herexamen van de spelregeltoets. Jeroen Elshoff is onze commentator. Schöne. Ziemling. Hard inspelen op Flemings. Dit is goed. Siebem. Komt hier de eerste kans aan van de wedstrijd. De voorzet van George kan nu komen naar de goede actie. George. En achterin Schöne. Dit is dreigend, maar levert het ook wat op. Siebem. En de bal weggehaald. Eerste kans in de 10e minuut is voor NEC. Ziet ook de assistent van Vloed op de tribune, Patrick Kluivert. Het is een richtingsverkeer in het begin van de wedstrijd. Excelsior verdedigt vooral. En hier komt dus de volgende bal richting Pauwen. Flemings ronde door. Fernandez is voortdurend alleen en legt het nu ook af tegen Van Nijden. Hier zit wat in voor NEC. Flemings zelf schieten? Ja, natuurlijk. Het is NEC dat de beste kansen krijgt in het eerste kwartier. Siebem. Op de huid gezeten door Koolwijk. Siebem. En dus in het nauw nu. Zo komt NEC er voor even uit met de lange bal op George. Die wonderbaarlijk genoeg nog binnen blijft. George, uiteindelijk Nelom. Flemings. Goossens. Nuitink komt buitenom. Goossens zelf met de voorzet richting Flemings. En dan is het raak in de 32e minuut. En weer, net als vorige week, is Flemings trefzeker. Goed voor 8 doelpunten vorig seizoen, Flemings. Nu staat hij al op de helft. Na de prima voorzet van Goossens is het een verdiende voorsprong voor NEC. Want die ploeg heeft de meeste aanvallende intenties. Van afstand alles iets. En dat is dan het antwoord van Excelsior. Dat niet dichtbij Pauwen komt. Dus dan moet het maar een keer van ver. Alles iets met een goed schot. Alles iets. Ziemling. George is snel en wordt weggestuurd. George. En Pauwen twijfelt. Loopt goed af voor Excelsior. Omdat de voorzet van George richting Flemings net te scherp is. Schöne, handig. Flemings. En Ziemling kan uithalen. Pauwen blundert. En dan had het een doelpunt moeten zijn. Wat een kans in de rebound voor Goossens. Nelom kan schieten van afstand. En zo probeert Excelsior het na rust in ieder geval wel. Dat is ook wel nodig om het NEC lastiger te maken dan in de eerste helft. Hoekschop genomen door Koolwijk. Weggekopt. Maar Vinken kan nog uithalen. Schöne, George. Handig, George. En nu countermogelijkheden voor NEC. George niet vastgepakt door Vinken. Scheidsrechter Vink staat er bovenop. En dus is hier Fernandez. Fernandez, overtreding Nuitink. Die geel gaat krijgen. Een vrije trap voor Excelsior. Koolwijk achter de bal. Het zou natuurlijk ook zomaar een schot in 1 keer kunnen worden. Het is een lastig hoek, maar niet lastig genoeg om het toch maar te proberen. En dus een hoekschop, uiteindelijk. Hoekschop, Koolwijk.
Weggekopt door Nuitink. Geschoten door Klaasie en het is 1-1. In de 53ste minuut komt Excelsior verrassend langzij. NEC, de gehele eerste helft, de betere ploeg. Maar Excelsior toont veerkracht aan het begin van de tweede helft. De uithaal van Klaasie en Babos heeft een half antwoord. En dat is niet genoeg. 1-1. Siemling laat zich aftroeven. Wat is er gebeurd met Excelsior? Dat ineens beter is. En Watamaleo gaat scoren. Nee. Redding van Babos. NEC lam geslagen. Zeker naar de goal van Klaasie. Koolwijk. En daar is hij dan wel. 2-1 Bovenberg. In 10 minuten tijd heeft Excelsior de wedstrijd ondersteboven gekeerd. Bovenberg vorige week ook al trefzeker tegen Feyenoord. Nu prima ingekopt. En dus 2-1 nu voor Excelsior. Wat een opmerkelijke wedstrijd ineens. Van Eijden. Schöne. Siebem. Vrijgespeeld door Schöne. Siebem. En 2-2. Siebem maakt haast. Vindt deze stand niet genoeg. Goeie paas van Schöne. En prima afgemaakt. Bovenberg. Goeie paas op Fernandes. Die Bergkamp bij zich heeft in het midden. Fernandes loopt gemakkelijk langs Sommer. Fernandes en Babos. Goeie actie van de spits van Excelsior. Ingooi Bovenberg. Bergkamp. Koolwijk. Uithaal. Babos. En dan gaat hij erin via Bergkamp. 3-2 voor Excelsior. Invaller Roland Bergkamp. En weer een achterstand voor NEC. Het is voor vloed om gek van te worden. De uithaal van Koolwijk is kennelijk na de stuit te moeilijk voor Babos. En Bergkamp met de derde treffer voor Excelsior. Hoekschop Schöne. Pauwe heeft hem te pakken. En gooit snel uit. Koolwijk. Fernandes. De vlag blijft omlaag. Wordt dit de genadeklap? Uitgedeeld door Fernandes. Langs Babos. Hij heeft zijn medespelers voor het uitkiezen. Maar doet het zelf. 4-2 voor Excelsior. En ook Fernandes pakt zijn doelpunt mee. Wie had dat aan het begin van deze competitie gedacht? Eigenlijk niemand. En ook Vloed niet. Excelsior. 6 punten uit 3 wedstrijden. Na deze overwinning op NEC. Het was net als vorige week tegen Feyenoord een spektakelstuk. En de toegift komt dus van Fernandes. Excelsior wint met 4-2 van NEC. En NEC laat de kans dus liggen om op 9 punten uit 3 wedstrijden te komen. Ja, Wiljan Vloed zag zijn ploeg na een goede eerste helft toch nog verliezen. Ja, kan je het begrijpen wat er gebeurt qua verschil in de eerste en in de tweede helft? Nee, accepteren niet en begrijpen ook niet. Je hamert heel de rust erop van hou de concentratie vast, blijf vooruit spelen. En je ziet hoe wij vanaf de eerste minuut de tweede helft de wedstrijd ingaan. Dan krijg je ook nog een goede kans toch nog om te scoren. Maar het is net of dan het op het een of andere manier het gemakzuchtig wordt, nonchalant, achteruitlopend. Nou, dan kun je dat niet begrijpen. Ja, het begint elke week mooier uitzien. En ja, van tevoren denk ik dat we blij mogen zijn met een punt. En helemaal naar de eerste helft die we niet zo goed speelden. En de tweede helft met Vechlus en beter voetbal win je alsnog. Het heeft puur volgens mij met de instelling te maken. Als je de eerste helft alle duels wint en van dezelfde personen, dan kan je de tweede helft niet alle duels verliezen. Dan is er iets mis. En dat heeft volgens mij alles met instelling te maken. Ik denk dat er dan toch wat gemakkelijk over na is gedacht. En dat kan niet.